Zeg, Friedland, hoe zit dat daar met uw boek? Gaat u nu mee, ja of nee? Ik weet het niet, kan mij niet schelen en ik vraag het daar niet mee. Mijn ma is oud en wijs genoeg om te weten wat dat ze moet doen en wat dat ze moet laten. Ja, ze is oud, ja, en wijs. Hij zal gaan, ja. Ik bedoel, ja, inderdaad, dat ze oud en wijs genoeg is, ja. Maar zeg, nu vraag ik mij toch één ding af, hè. Wat dat die daar iedere dagen op dat kamertje daar zitten doen, hè. Tussen allemaal die pottekes en die pannetjes, en tussen die boeken allemaal, dat gaat over geesten en over spoken en over vliegende honden. Zal die daarin geloven? Alsjeblieft, ze moet iets doen. Hè. Ik ben content dat ze zich goed kan bezighouden. Ja. En die club, die heeft gekund. Ja, misschien dat ook, ja. Maar ik heb wel liever dan dat hier de hele dag zou lopen klagen en staan. En dan daarbij, ik denk dat dat toch gewoon tijdverdrijf is. Dat is gelijk als naar de fanfare gaan en ja, amateurstoneel of zoiets, hè. Tijdverdrijf. Allee, Janine, een fanfare van amateurstoneel, een heksenclub. Dat is toch iets helemaal anders, hè. Allee, die vraag ik me toch af, of dat hij daar echt zou in geloven. In wat? Ja,